Hallo, welkom bij Lettergek. En wij zoenen net alweer Lettergek wijzen. Dat we net gewoon van de letters horen. We hadden bij ons Abe de Vries. Abe de Vries had de GJP gewonnen. Dat is dus de grootste literaire Friese prijs. Maar je kan hem ook altijd over literatuur praten. Maar we moeten eens weten wat de meesten gewoon dagen in het duistere leven. En dan hebben we het vanzelfs over maatschappij en kritiek. Kritiek van vernuft, om maar eens even deze kant van de zaak te beluchten naar je me terug gaat. Abe de Vries, ik zou zeggen, wat denk je op het Zuid over het opkomend rechtsextreem geweld? Het is natuurlijk, daar gingen we het over, hè. Ik ben een heel grut intellectueel. Dat komt terug die dwarfscultuur. En is dus net Taalrelateer. Ja, meesken, lettergek, welkom nog eens een keer. Nou, een hele sigaartje erbij. Maar litten uw dichters, uw grote keuzes van Friesland, litten we vanzelf ook altijd een vers voorlezen. En Abe de Vries is dat net oorzaak je bent binnen van u. Abe de Vries, ik zou zeggen, draag voor u een mooi vers voor dat we mij dragen kunnen in uw Frieske het. Brimstig sjoggen de boeren in een luchtballon. Bommenbreed is boven. In dwarpen en op boppenseelen, op terugreis in alle uwen in een luchtballon. Bommenbreed is boven. In dwarpen en op boppenseelen verwaaien boeren in een luchtballon. Daarom jonge kliesters. Ja, het is de laatste tijd de schrouwen en een soort Friese schrouwen. Die hebben weblog, een webstek, of hoe je maar nemen willen. Dat is prachtig vanzelf, prachtig mooi. Maar benam knillers van der Wal, uit al gauw eens in de klins bij jou. Hoe is dat kan? Wat vinden die Friese schrouwers nou eens van elkaar? Vertel dat eens, lees het eens uit onder harkens. ik ben een heel grut intellectueel. Meesken, harkens. Dit is lettergek en zeg nou zelf, ben we al hier met alweer even lettergekken? Ja, dat binnen wij. Nou, ik zou zeggen, de volgende keer en dan hebben we weer nieuwsgierige Friese dichters als schreeuwers in ons programma voor peteren die gewoon onsterfelijk binnen. Nou, goeie